Heel lang geleden woonden hier op een prachtig kasteel 6 koningszonen. Ze waren zo ijdel dat ze aan de machtige tovenaar een klok besteld hadden met 6 ridders te paard, zodat iedereen die de klok zag aan hen zou denken. Bovendien mocht de klok pas gaan lopen en de bel gaan klinken zodra de koningszonen op hun trompet bliezen. Ze hadden de tovenaar beloofd hem daar 3 zakken goud voor te geven. Maar toen de klok klaar was en ze bij hem kwamen om de klok te halen, hadden ze zoveel geld uitgegeven aan mooie kleren en lekker eten, dat ze nog maar 1 zak goud over hadden en hem dus niet konden betalen. De tovenaar werd vreselijk boos. Als jullie niet genoeg geld hebben, dan hadden jullie ook niet zo'n dure klok mogen bestellen, zei hij. Maak nu maar gauw dat jullie wegkomen. Ik verkoop die klok wel aan iemand anders. En toen zette hij hen buiten de deur. Nu had slimme Toontje, het knechtje van de tovenaar, achter de deur staan luisteren. En zodoende alles gehoord. Aan deuren luisteren is een lelijk iets. Maar slimme Toontje had nog meer slechte eigenschappen. Hij kon liegen als de beste en was nog oneerlijk ook. Hij was alleen maar bij de tovenaar in dienst gekomen om stiekem achter alle geheimen te komen, in de hoop daar veel geld mee te kunnen verdienen. En hij verzon dan ook een heel boos plan. De volgende dag zei de tovenaar tegen slimme Toon: Toon, ik moet op reis. Ik ga proberen of ik niet iemand kan vinden die de magische klok wil kopen. Hier is de sleutel van mijn kamer. Pas goed op dat er niemand binnenkomt. Niet zolang ik er ben, zei slimme Toon. En hij wuifde de tovenaar na tot hij achter een heuvel verdwenen was. Toen rende slimme Toon de trappen af en liep op een holletje het donkere bos door naar het kasteel, waar hij zich bij de koningszonen liet aandienen. Wat kom jij hier doen? Vroeg de oudste koningszoon. Ik ben de knecht van de tovenaar, zei slimme Toon. En ik kom jullie vertellen hoe je voor 1 zak goud de magische klok kunt krijgen. Als jullie mij die zak goud geven, dan zal ik de deur van de kamer van de tovenaar open doen. Dan kunnen jullie de klok gewoon meenemen. Hoera, riepen de 6 koningszonen. En toen ze hoorden dat de tovenaar op reis was, nam een van hen slimme Toon voor zich op zijn paard en reden met z'n allen in galop naar de toren van de tovenaar. De koningszonen pakten daar de gouden wijzers, de wijzerplaat, de 6 ruitertjes en de bel op hun paarden en reden terug naar het kasteel. Slimme Toon begon hard te werken. Hij metselde de wijzerplaat in het torentje van het kasteelplein. Daarboven kwamen de ruitertjes en helemaal op het dak van de toren maakte hij de bel. De koningszonen keken hun ogen uit. O, wat een mooie klok was dat! En ze hadden veel plezier dat ze die goeie tovenaar zo lelijk bij de neus hadden genomen. Toen de klok klaar was, gingen de koningszonen hun trompetten halen. Blaas maar, zei slimme Toon, dan zul je eens wat zien. Dat deden ze en ja hoor, de wijzers van de klok begonnen te draaien, de ruitertjes begonnen te rijden en de bel... Mis. De bel begon niet te luiden. Hoe ze ook bliezen, de bel deed het niet. De koningszonen werden vreselijk boos op slimme Toon, want de bel vonden ze het mooiste van de hele klok. Maar slimme Toon had het al gezien. We zijn de klepel vergeten, zei hij. Die ligt zeker nog in de kamer van de tovenaar. Ik zal hem wel even halen. De 6 koningszonen stonden al vol ongeduld te wachten en ze hielpen slimme Toon om op het torentje te klimmen. Daar hing hij de klepel in de bel en toen riep hij naar beneden: blaas nu nog eens, nu zal het wel beter gaan. De 6 koningszonen hieven hun trompetten naar hun mond en bliezen. De ruitertjes begonnen te rijden en de bel begon te luiden. Maar wie kwam daar door de poort? De tovenaar. Hij begreep ineens alles en werd wit van boosheid. Lelijke dieven die jullie zijn, riep hij tegen de koningszonen, die mooie klok te stelen waar ik 3 jaar aan gewerkt heb. Wacht maar eens, ik zal jullie leren. En hij prevelde de sterkste toverspreuk die hij kende. Plotseling konden de koningszonen zich niet meer bewegen. Ze moesten stokstijf blijven staan, met de trompet aan hun mond.
Ieder kwartier zullen jullie moeten blazen, zei de tovenaar. En als de ruitertjes dan gaan rijden, dan kunnen de mensen zien hoe jullie vroeger vrij en blij te paard door de velden reden en hoe jullie nu voor straf in stenen beelden veranderd bent. Slimme Toon probeerde zich nog te verstoppen achter de bel, maar de tovenaar had hem al gezien. En jij, Slimme Toon, jij zult voor altijd op het dak van de toren moeten blijven zitten en de bel luiden. Dan kunnen de mensen horen waar ze moeten komen kijken om een oneerlijke klecht te zien. En, zoals de tovenaar zei, zo gebeurde het. En zo is het nu nog. Ieder kwartier blazen de koningszonen op hun trompetten. En ieder kwartier luidt Slimme Toon de bel. Maar hij is niet zo slim dat hij van de toren af kan. Misschien dat ooit de toverspreuk zijn kracht verliest en ze alle weer levend worden, dat de koningszonen weer vrij en frank door de velden kunnen rijden en dat Slimme Toon een eerlijke knecht wordt. Wie weet gebeurt dat nog eens. Want ja, in sprookjes is alles mogelijk.